Met de oorlog in Oekraïne komt het begrip oorlog voor ons ook steeds dichterbij. Wij weten niet hoe het is om je land en familie te verlaten. Maar wat nou als jij door oorlog of door andere redenen moet vluchten? And what they did, they dragged her on the floor and they put her there on the concrete and they shot her with her baby in her hand. Hoe is het nou echt om als vluchteling in Nederland te komen? Om te leven in onzekerheid? Ja, in totaal hebben wij dan 3 jaar gewacht. We spreken 2 vluchtelingen uit het AZC in Zutphen om erachter te komen hoe het nou echt is om te vluchten uit je moederland. Can you introduce yourself? Well, hello. My name is Sochi. I'm 22 years old and I came here in the Netherlands around 2020, around November 8th. Yeah, I've been here ever since. It's been a year. I hate winter. I really despise it. I don't like it. Why is Venezuela not a safe place? Venezuela right now is going through an socio-economic crisis. You know, of course, it's not safe there because the crime is sky high. It's one of the most dangerous countries in the world for a reason. Multiple of my family members have been part of gangs, and one of them died because of that. He was in the military, and so he had access to guns, and you know, he dealt with the wrong people, and you know, the family got sent a warning. And recently I just found out that one of my cousins is I don't know how to say it in English, but a francotirador, or I don't know if he's a hitman. I'm not sure, but he does that kind of stuff. Jij wil graag anoniem op beeld. Kun je vertellen waarom het voor jou nodig is om anoniem te zijn? Omdat ik het onveilig vind en dat wij makkelijk te vinden zijn. En waarom is het onveilig? Ja, omdat onze familie is wel gezocht door de overheid. We zijn politieke asielzoekers of politieke vluchtelingen. Dus dat zou gevaarlijk zijn voor ons als wij ons makkelijk zichtbaar maken. You would hear somebody dying every week, and eventually you just kind of get jaded, like, oh, someone died in so and so, and you'll be like, oh yeah, because it's normal. And then you would hear the stories of, you know, oh, they cut this man in pieces and they threw him in the river, or they found so and so dead in the forest and his head was cut off. Or you find horror stories where, like, a man would kill someone with a machete, and completely just dishevel him. And that was just the norm, you know? Something you have to get used to. Het is wel bijna de helft van mijn... iets meer dan de helft van mijn leeftijd was het altijd onveilig geweest. Dus namelijk toen ik op de middelbare school zat, begon het een beetje onveilig te worden. Want de mensen zijn dan wat fanatieker geworden met een ding waarin ze geloven. Dus sinds die tijd wordt het dan gevaarlijker voor mij. Dus altijd heftig geweest. Maar het langst dat ik ergens woonde of heb gewoond is gewoon 4 jaar of 5 jaar. Dat is gewoon het langst. Meestal 2 jaar of 3 jaar, dan gaan we alweer verhuizen naar een andere stad. Vrienden achter te laten vind ik eerlijk gezegd niet zo erg, omdat ik zelf al veel verhuisd ben. Veel keer, bedoel ik, meer dan 10 keer. Gewoon in mijn land van herkomst. Want ook gezien met die reden van wat mijn ouders doen, of hun activiteiten. En dus ik ben een beetje gewend om nieuwe vrienden te maken of nieuwe mensen te ontmoeten. Dus ik ben daar niet zo veel sentimentaal over.
Dus vrienden achterlaten niet zo erg, maar familie wel, namelijk mijn oma. I unfortunately witnessed one of my friends I used to play with in the town. Their mother was killed because a group of thugs were searching for their big brother and they couldn't find him, so they killed their mother instead as, I don't know, you could say a warning, but I'm not even sure myself. You know, they literally were like thumbing on her door. Like they were like just like drumming on her door, and they just broke in and they dragged her by the hair, and she had her baby in her hand, in her arms. They were holding her and they grabbed her by the hair, and then they were asking like, oh, where is yo no sé quién, you know? Where is big brother? Where's the big brother? And she was like, oh, I don't know, you know. And what they did, they dragged her on the floor and they put her there on the concrete, and they shot her with her baby in her hand. But it was very traumatizing. How old were you when you saw that? I was around, I think, I don't know, 8? No, around 10. Somewhere around there. I don't even remember. Xochitl woont in Venezuela. Het is daar dus niet veilig door alle gangs die daar rondlopen. Haar moeder vindt werk in Sint Maarten en gaat er wonen met haar nieuwe Nederlandse man en haar zoontje. Alles ging goed met het gezin tot orkaan Irma kwam in 2017. Hurricane Irma destroyed the entirety of the house. The windows were broken. The entirety of the ceiling of the second floor was gone. And the entire house was flooded. You know, it was horrific. You know, the entirety of the outside looked like The Walking Dead. Na 2 weken tussen het puin gewoond te hebben, kwam er een grote evacuatie die de familie meenam naar Curaçao. Daar woonden ze in een tentenkamp tot ze naar Nederland kwamen, aangezien haar stiefvader dus Nederlands is. Vanwege orkaan Irma werd de familie als vluchteling gezien van natuurgeweld, waardoor ze een positief antwoord kregen van de IND. Maar voor Xochitl liep het anders. Toen ze in Nederland aankwam was ze 18 en veel middelbare scholen vonden haar te oud. Ook haar examens uit Sint Maarten en Curaçao werden niet geaccepteerd in Nederland. Dus toen zei haar moeder... She was like, oh, well, you're about to finish high school in Sint Maarten. Maybe you should go back, finish high school and then come back to the Netherlands. Eenmaal terug in Nederland dacht Xochitl bij haar familie te kunnen wonen. Maar ze kreeg een negatief antwoord van de IND. Dat omdat orkaan Irma voorbij was en vluchtelingen uit Venezuela werden gezien als economische vluchtelingen. En dat wordt minder erg beschouwd als een vluchteling die uit een oorlogsgebied komt. En dan denk je, waarom kan ze niet onder gezinshereniging in Nederland blijven? And I can't even do family reunion because they say, oh, you know, family reunion is for people who are 21. You know, you're 22, you can't do family reunion. So it's just like, you know, I have no other choice but to go back. Mijn ouders zijn missionaris. En dat hebben ze dus sinds lang gedaan. Dus ja, we hebben natuurlijk veel problemen gekregen. Want mensen verdachten altijd dat wij mensen proberen te bekeren. Dus het concept van missionaris is wel in Indonesië is echt niet normaal en ook niet zo makkelijk te accepteren. Namelijk vooral omdat de meerderheid moslim is. Mensen van of als een christelijke mensen iets zeggen over de religie van de meerderheid of van de moslim, dan wordt die meteen gepakt en in de gevangenis gezet. Dus daar hebben wij niet echt freedom of speech, zoals in meeste westerse landen. Maar andersom, als die mensen van die meerderheidsreligie van de moslim iets zeggen of iets brutaal zeggen, dan worden die gewoon dan losgelaten. Dus dat vinden wij oneerlijk. En dat heeft ook iets te maken met wat mijn vader doet. Die naast het feit dat hij missionaris is, dat hij een beetje over geloof over Jezus preekt. Die geeft ook kritiek voor de overheid en ook voor de meerderheid over de oneerlijkheid. Dus daarom is hij ook niet alleen maar religie vluchtelingen, maar ook politieke vluchtelingen.
Omdat er in Indonesië dus sprake is van christenvervolging en de ouders van Mike daar kritiek op hebben, vluchtte de familie van Indonesië naar Duitsland. Daar hebben ze ongeveer een half jaar gewoond. Maar oorspronkelijk landde de familie met het vliegtuig in Nederland. En door het zogenaamde Dublin-beleid moeten vluchtelingen asiel aanvragen bij het land waar ze oorspronkelijk aankwamen. Dus omdat het gezin oorspronkelijk in Nederland aankwam vanuit Indonesië, mochten ze niet in Duitsland blijven en moesten ze asiel aanvragen in Nederland. Ja, het was op mijn verjaardag, 2 uur 's nachts. De Duitse politie die hebben ons aangebeld midden in de nacht. Dus ze hebben ons gewoon gebracht naar Nederland. Eenmaal in Nederland gingen ze naar een AZC, net als alle andere asielzoekers. En hoe is het dan om in een AZC te leven? Het is, het is bijna geen privéleven. Je hebt geen privégebied voor je eigen leven, want je moet je moet keuken en badkamer en wc delen. En als je mazzel hebt, heb je een verstandige buurvrouw of buurmannen. Maar als je pech hebt, dan heb je mensen die je helemaal, je weet niet, kapot maken. Of ze hebben gepoept, maar niet dat wc-ding. Ja, je weet wat ik bedoel. It's basically like college dorms. You share the kitchen and the bathroom with like everybody who's there. Well, I thankfully was here in Zutphen. They put me here in Zutphen. A lot of people tell me that Zutphen is one of the best, as it says, because I heard some horror stories from, I think Rotterdam, as it say, and Amsterdam. I am like, ooh, I am good. But what are the horror stories? The horror stories, people coming into your room. Men following you in the dark, and it's just horrible, like horrible stuff. I'm like, Jesus is really bad. Naast dat in een AZC wonen niet altijd even hygiënisch en veilig is het lange wachten op het antwoord van de IND ook een groot probleem. Ik kan gewoon noemen mensen die misschien gewoon binnen 3 maanden of 6 maanden hebben gewacht en krijgen ze meteen een uitslag. Of mensen die nog 6 jaar, die nog langer dan wij hebben gewacht en die dan negatieve antwoord krijgen of helemaal niets. Dus dan moeten ze nog wachten tot 6 jaar of misschien meer. Ja, in totaal hebben wij dan 3 jaar gewacht. Ja, 3 jaar hebben we gewacht. Dus totdat we uiteindelijk positieve antwoord krijgen. For me, it's been very quick. A lot of people, when I tell them I've been a year and I'm going, in January, they're like, "Oh, that's super quick," And usually, I've been here for 4 years, so I've been here for 3 years, Or 5 years. Have been persons who have stayed here for 5 years. But usually, the people who have been here for a very, very long time, they just leave. Like some people just leave because they're not getting any responses. It's not great. So some people tell me unlucky. Some people is like, "Oh, you're so unlucky, that's so fast." And for me, it's just a burden because I'm gonna leave and I'm not gonna be able to see my mom in God knows how long. I'm just hoping for the best. Yeah. Het is nog natuurlijk te wennen, vooral met de taal. Moeilijke taal en zo. En cultuur, manier van denken. Maar gelukkig, we proberen zo onze best in te burgeren. Dus echt met mensen, met de Nederlanders omgaan. En de taal goed leren. En en ook met de administratie, belastingdienst en zo. Dus het is allemaal nieuw voor ons. En dus moeten we gewoon... we zijn er gewoon in ieder geval zijn we dan klaar voor nieuwe uitdagingen. I would like to study and be in college and just be a normal 20-year-old. And not go through this crazy, stressful, horrible process. It takes a toll on you. And sometimes you think like, oh my God, I'm just a number, I'm not a human being.
I'm just someone's work. It's unfortunate. And to be honest, I just wish for a better future overall, for better morale, you know, a little bit more empathy. And for the system to treat people more like people. Because I feel like when you're going through that system, you just feel like somebody's job. And I mean, it is somebody's job, but we're still human, I think. And it would be nice to be treated like a human being and not like a number on a paper or an interesting story that you read. Mike is ondertussen gesetteld in zijn nieuwe huis en studeert nu International Business in Nederland. Sochi heeft helaas na haar verdrietige nieuws in januari Nederland moeten verlaten. Het is niet duidelijk waar zij op dit moment is.